Marcel, je maaien weer. Eindelijk. Vriend hier mocht het net. Dit is de 12e keer. We zijn mooi aan de gang hier. We hebben mooi waard. En het is beperkt aantal bezoekers dit hier, maar we mogen eindelijk weer wat doen, gelukkig. Want waar ben wij hier, Koen? We zijn bij het Fuel Power event in Tjon. Nou ja, de combine race en quads. Van een versnellingsstek. Hij stond niet achteruit en de kabel is knap, dus hij moet dringend eruit. Ja, en om nou achteruit de hele race te rijden. Ja, dat mag ik net. Nee, dat mag je net. Maar met de stuur draaien op de achterkant, hè? En dan we dan nog eens omrijden, dan is dat wel net eerlijk. En dan wil je sowieso disqualificeren. Maar hoe mooi is dit? Ja, dit is prachtig. En helemaal 2 jaar lang hebben we net rijden. We staan nu eigenlijk al vanaf dat jumpsite bij zetten terug wat er gebeurt. Dan is het helemaal vol met viewer eigenlijk. We hebben zo allemaal verschrikkelijk nog die gaan oude onderweg. Dus ja. Ik zei van de week zelf, ik heb net al echt van zenuwen, maar er weer nou na 2 hier toch wel vlinders in de buik eigenlijk. Ik heb het zitten. Wat is dit voor ding? Een quad toch? Ja, kwad. Een quad, maar is een crossmotor, die zit daar. Hier op een blauwe. Heeft u die eigen crossmotor? Ja. Maakt die Shen? Zal je hem zien, hè? Ja, hebben Shen. Wat een mooi ding. Ja. En hoe leuk is dat? Nou, hartstikke leuk. Wel heel spannend natuurlijk. Tussen al die mannen. Maar ik ben de enige vrouw. Maar het is gewoon hartstikke leuk. Ja. En wat vies je zo mooi aan? Ja, gewoon een beetje gang natuurlijk, hè. Ja. Gewoon even lekker crossen. We besmetten elkaar een beetje ermee eigenlijk. De heid is begonnen. Nou ja, met kwart. Nou, ik ook een keer proberen het mais. Nou, ik denk, dit is leuk. Dus ik ga ook meedoen. Dus zo gezegd, zo gedaan. En nou zo'n lef inkwappen, hoe lang moet hij nog wachten? Nou, maar die zou nog geen wedstrijden mogen rijden. Dat is vanaf 6 jaar. Dus, En hoe oud is hij? hij is 4. Zijn jullie een beetje de pitspoezen van de Fuel Power? Nou ja. Ja, eigenlijk wel. Maar jullie vallen wel op in jullie pakjes. Ja, echt wel. Dat is ook de bedoeling natuurlijk, hè? En is dat leuk? Ja, zeker. Het is het mooiste evenement van Friesland. Je bent gek dat je naar Zandvoort rijden, want je kent ook dat Tjon. En dat is beter. En dat is beter.